Op het standbeeld van den generaal Washington. Een vrijheidlievend volk vereerde in duurzaam marmer zijn grote landgenoot, zijn strijdbare rechtsbeschermer. Geboorte schonk hem niets. Nee, al zijn eertrofeeën verwierf hij door zijn moed, door zijn deugd alleen. Vergeefs poogt nijd of haat zijn glorie hem te ontrukken. Vergeefs poogt lasterzucht zijn krijgsroem te onderdrukken. De laatste Amerikaan vereeuwt held Washington als redder van zijn land, als schrik van Albion. Hij zal eeuw uit, eeuw in, in edele harten leven. Zijn naam zal dankbaar op de tong der vrijheid zweven. Zij lacht hem vriendelijk toe. Zij kust hem als haar zoon, zover ze in het oog der aard haar waarde spreidt ten toon.